In 1994 wees het Rijk 11 gebieden aan als waardevol cultuurlandschap. Een van die gebieden is Zuidwest-Friesland. Dit gebied strekt zich uit van de kop van de Afsterdijk tot aan Sneek en vervolgens naar Lemmer. Om tot een waardevol cultuurlandschap, een WCL, te behoren, moet er sprake zijn van bijzondere natuur- en landschapswaarden. Aan deze voorwaarden voldoet Zuidwest-Friesland dus ruimschoots, want waar elders vind je op zo'n klein oppervlak zo'n grote verscheidenheid. Een gebied waar weiden, meren, bossen, glooiingen, natuurgebieden en dijklandschappen elkaar afwisselen en waarin 7 van de 11 steden liggen, biedt volop kansen voor recreatie en toerisme. Bij de uitwerking van dit WCL-project was er bij de aanpak en uitvoering van diverse projecten dikwijls sprake van samenwerking tussen boeren, recreatieondernemers en belangenbehartigers van natuur en landschap. Uiteindelijk heeft dit project ook bijgedragen aan meer en beter begrip voor de opvattingen van elkaar. Een van de pluspunten van dit WCL-project is de toegankelijkheid van het platteland. Via bijzondere fietspaden, mooie wandel- en kerkenpaden en niet te vergeten ruiterpaden en schitterende kanoroutes laat dit gebied zich voor de bewoners en bezoekers van de beste kant zien. Veel bedrijven geven aandacht aan een tweede tak in de bedrijfsvoering, aan het toegankelijk maken van het bedrijf voor geïnteresseerden van buiten. De recreatieve mogelijkheden hebben hierdoor een flinke impuls gekregen. De projecten kunnen worden onderverdeeld in milieu en duurzaamheid, technologische vernieuwing, agrarisch natuurbeheer, agrotourisme en streekproducten, kennismaking met de landbouw en de inzet van arbeids buiten het agrarisch bedrijf. De vele bezoek- en verblijfmogelijkheden op de bedrijven en de promotie daarvan maken dat ons gebied een warm welkom uitstraalt voor de bezoekers van zowel ver als dichtbij. Na jaren van voorbereiding en uitwerking is gebleken dat een gebiedsgerichte aanpak goede kansen biedt voor een evenwichtige ontwikkeling van het landelijk gebied. Er is meer harmonie tussen de verschillende functies en de mensen in het gebied zijn trots op de bereikte resultaten.